Abonneer op veganlounge.nl. Abonneer op veganlounge.nl. Hoe geweldig zou het zijn als je snel gewicht zou kunnen verliezen door een eenvoudige drankje en met een paar buikspieroefeningen. Het klinkt misschien moeilijk om het te geloven, maar er is een manier dat je daadwerkelijk vet kunt verbranden en kilo's kunt afvallen. Snel en eenvoudig. Hoe is dit mogelijk? Omdat de ingrediënten in dit drankje er allemaal van bewezen zijn dat het de stofwisseling versnelt. Dus als je het drankje gebruikt voordat je naar bed gaat, behoud je een hoge stofwisseling. Goed, de ingrediënten voor het volgende drankje zijn 1 komkommer, 1 citroen, 1 duimpje gember, 1 bosje peterselie, 1 bosje koriander, 1 eetlepel of 2 theelepeltjes kurkuma en 350 ml mineraalwater. Nou, voor het zoete mag je ook dadelsiroop gebruiken, wat jij wil. Goed, hoe werkt het sapje? Nou, door het drinken van slechts 1 glasje van dit sapje voor het slapen gaan, zul je sterk van jouw vetgehalte verminderen. En vooral jouw buikvet. Als je het elke avond drinkt en na het wakker worden wat cardio-workouts doet of buikspieroefeningen voor ongeveer 30 minuten, dan kun je al resultaten zien in slechts een paar dagen. Het is niet ongewoon om vet te ontwikkelen terwijl je slaapt. Waarom? Want als je gaat slapen, vertraagt de stofwisseling heel erg. De ingrediënten in dit drankje zal jouw stofwisseling een vliegende start geven, zodat het vet zal blijven verbranden terwijl je slaapt. Goed, onze eerste ingrediënt is citroen. Nou, citroensap is zeer effectief voor het verwijderen van giftige stoffen die zich ophopen in het lichaam. Als je citroensap drinkt, zul je in staat zijn om van dat buikvet af te komen. Je zult je ook een heel stuk beter voelen, omdat de onzuiverheden die zich in jouw systeem hebben opgebouwd, zal worden gereinigd. Komkommers zijn zeer krachtig voor de bestrijding van vet. Ze zijn een belangrijk element in een gewichtsverliesprogramma. Een volledige komkommer bevat slechts 45 calorieën en is rijk aan vezels en water. 2 dingen die de sleutels zijn tot het verwijderen van vet. Plus is het zeer verfrissend en geeft het drankje een heerlijke smaak. Gember geeft een verhoging van de stofwisseling en voorkomt ook constipatie. 2 dingen die zeer krachtig zijn voor het afweren van het ongewenste buikvet. Deze ingrediënt zal je helpen om af te vallen van dat hardnekkige buikvet terwijl je slaapt. Goed, onze volgende ingrediënt, koriander. Nou, koriander bevat zeer weinig calorieën en is geladen met antioxidanten. En ook bevat koriander vitamine en mineralen die extreem krachtig zijn voor het verlichten en het vasthouden van water, waardoor zij bijdragen aan het leeglopen van een opgeblazen buik. Verder is koriander een goede ontgifter voor metalen en zware metalen in je lichaam. Ons volgende ingrediënt, peterselie. Nou, peterselie bevat net als koriander ook zeer weinig calorieën en is ook geladen met antioxidanten. Het bevat vitamine en mineralen die ook extreem krachtig zijn voor het verlichten en het vasthouden van vocht, waardoor peterselie bijdraagt aan het leeglopen van een opgeblazen buik. Het volgende ingrediënt is kurkuma. Nou, dit is kurkuma poeder. Kurkuma kan helpen met de vetstofwisseling en helpt met gewichtsbeheersing. Verder is kurkuma een natuurlijke ontgifter voor de lever en is heel erg ontstekingremmend. Goed, als eerste snijd de citroen door de helft en pers al het sap eruit. En daarna doe je al het sap in de blender. Daarna pak je 1 hele komkommer, die snijd je ook door het midden en die ga je schillen met een dun schiller of een mesje.
Daarna snijd je de komkommer in dunne stukjes ook in de blender. Daarna pak je 1 duimpje gember en die ga je ook dun schillen, of met een dun schiller of met een aardappelmesje. Daarna snijd je ook de gember in kleine stukjes. Je mag het ook raspen wat je wil, maakt niet uit, het gaat toch de blender in. Goed, onze volgende ingrediënt is koriander. Ongeveer een klein bosje zoals dit. Was het hartstikke goed met baking soda en lauwwarm water als het niet biologisch is. En snijd het in kleine stukjes. Kijk voor blaadjes die niet goed zijn. Daar kijk ik altijd naar. En daarna ook in stukjes snijden en de blender in. Volgende ingrediënt peterselie. Ook een klein bosje. Ook zoiets. Hetzelfde wassen met lauwwarm water en baking soda. Mocht het niet biologisch zijn. En dan ook in kleine of grote stukjes snijden. En ook de blender in. Goed, alle ingrediënten zitten in de blender. De laatste ingrediënt is mineraalwater. Ongeveer 350 milliliter. Voor een zoetige smaak mag je 1 kleine theelepeltje dadelstroop doen. Het hoeft helemaal niet. Als je denkt van nou, ik wil geen zoetigheid in het drankje, hoeft niet. Prima, volgende is kurkuma. Nou, kurkuma doe je 2 theelepeltjes in de blender. Goed, laatste stap is blenden maar. Goed, de mix is gelukt zoals je ziet. En het volgende stap is nu het sap eruit halen. Dus ik ga mijn zeef erbij pakken. Je mag een kleine zeef gebruiken, maar je mag ook een grote zeef gebruiken. Ik gebruik dus toch liever een grote zeef, want dat gaat makkelijker en sneller. Nou, je pakt een theelepeltje en je gaat roeren. En al het sap druipt eruit. En dat is wat je nodig hebt. De vezels heb je niet nodig. Die of gooi je weg of ga je in een soepje doen wat jij wil. Goed, het sapje is klaar zoals je ziet. Ik ga het in mijn glas schenken. Ik gebruik de trechter erbij. Hoeft niet, ik vind het alleen wat handiger. Je mag het ook nog een keertje zeven als je wil. Om zeker te maken dat je echt alleen een sapje over hebt. Sapje ruikt trouwens hartstikke fris, hartstikke lekker. De peterselie, de koriander, komkommer. Echt een frisse sapje voor het slapen gaan. Heerlijk. Nou, dit is het sapje die je dus drinkt elke avond 1 week lang. Met natuurlijk nogmaals een goed dieet. Een half uurtje cardio, een half uurtje buikspieroefeningen. En dan zul je merken dat je buikvet zal verliezen en afvallen. Nou, naast het verliezen van buikvet en afvallen, ga je ook nog afvalstoffen afvoeren. Ja, je hebt gewoon 2 vliegen in 1 klap. Je slankt af, maar het is ook nog gezond voor je lichaam. Dus een perfecte drank om te maken en hartstikke makkelijk. Nou, ik ga het zelf even proeven. Ik ben hartstikke benieuwd, want ik ga natuurlijk ook elke avond lekker deze sapje drinken, zodat het zijn werk doet. Heerlijke drank. Echt, sapje is gewoon geweldig. Het is perfect. Het is lekker. Met de komkommer, de citroen, de gember, de peterselie, de koriander. Alles bij elkaar. De mix is gewoon geweldig. En ook nog 2 theelepeltjes kurkuma erbij. Een heel klein beetje zoetigheid van dadelstroop. En dan heb je een perfecte drankje voor elke avond voor het slapen gaan. Nou, prima. Mochten jullie deze video een leuke video vinden, geef nogmaals een thumbs up. Deel de video met vrienden, familie en kennissen natuurlijk. En ben je nog geen abonnee? Abonneer je dan op veganlounge.nl.
www.fitnessmindset.nl en klik op het belletje zodat jij een notificatie krijgt zodra ik weer een leuke video voor je heb geüpload. En dan zie ik jullie weer de volgende keer. Dag!